Goedenavond Limburg, welkom bij de 12e editie van het Tiener Vastelovens Liedjesconcours. Wij zal er vanavond met de grote TVK Wisselbeker naar huis gaan. Laten we beginnen. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. 1, 2, 3, weer goed springen! Op het Dusplein, handjes heen en weer. Springen op de beats en Polonaise luchtjes her. Bis het door de schloes is, ik ken niet langer meer. Vastelovend vieren, doen we samen lekker weer. Chansen in de lotto, springen en met hem. Notenboxen knallen en ik weer al richtig warm. Dansen in de zoekkool, neem je steeds meer stil. De vonken die slaan over, vastelovend en dan chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. En springen! Samen lekker spas. De merkt op met z'n allen in het ritme van de bas. Daten iedere avond, Netflix zet ik af. Vastelovend is mijn brunch, samen chill ik op al af. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. En wij gaan springen! Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. Goedenavond allemaal! Welkom bij de 12e editie van het TVK hier in Poppodium Volt. Ik zal even mijn mede-presentator voorstellen. Dit is Patty van de Weert. En ik vind het een hele eer om hier te mogen staan met Maud Chatenier. Ja, en dit, dames en heren, is de winnares van het TVK 2020 tot en met vanavond. Isabel Jennis met Vastelovend en chill. Zeg Isabel, wie vult dat nu om hier nog 3 jaar weer terug te staan op de bühne? Wauw, het is zo fantastisch dat we dit eindelijk weer mogen doen. Na 3 jaar weer hier mogen staan. Oh, fantastisch gewoon. Ja, en Isabel, 3 jaar. Het was eigenlijk een beetje een bonus voor jou, hè? 2 extra jaren. Maar wat is het allermooiste wat je in die jaren hebt meegemaakt? Dat is een goeie. Ik denk wel toch op de podia's mogen staan. Groevenement, Proevenement. Dat was zo fantastisch. En ook de Zoepco, om daar te mogen staan met de danseressen van Studio Hellebrand. Dat ik er zo dankbaar voor ben. Was gewoon fantastisch. Ja, Isabel, dan is het toch nu echt tijd om die beker na 3 jaar in te leveren. Je hebt hem al veel langer bij mogen houden dan de rest. Dus het Laat moment ik is het even daar. jaren. Oh. Ja, dat is het dan. Tot ziens. Maar Isabel, je hebt 3 jaar lang mogen genieten van die mooie beker. En volgens mij heb je er ook iets heel moois in gedaan. Yes, Voor verrassing. ja. Is er nog iets wat je zou willen zeggen tegen de nieuwe finalisten, maar ook de nieuwe winnaar? Ja,
Ik denk, geniet er lekker van. Pak vandaag de stage, ga ervoor. Het maakt niet uit welke plaats je krijgt, geniet ervan. Je hebt nu dit publiek voor je en gebruik deze ervaring en je kunt zo doorgroeien. En degene die wint, nice job. Ja, fantastisch. En je hebt ook, ja, je mag natuurlijk vanwege je leeftijd niet meer meedoen, hè? Maar je hebt wel een hele nieuwe leuke functie gekregen, jurylid. Waar ga je op letten? Dat is een goeie. Nou, we hebben een schema gekregen waar we op moeten letten. De muziek, de tekst en de presentatie. Dus ik volg gewoon het schema aan en we zullen zien. We gaan het afwachten, hè, Maud? Ja, een hele belangrijke taak. Laat jullie nog 1 keer horen voor Isabel. Tije hebben we vooral eens eerder gezien bij het TVK. Hij is een echte Limburger uit ons buurland die zeker weet wat vastelovend inhield. Neben de vastelovensmuziek hield Tije ook heel erg van andere soorten muziek. Maar vanavond gaat er ons laten zien wat vastelovend is. Als er daar eerst niet nog over moet nadenken. Hier is Tije met Even Denken. Denk over na. Ook met vastelovend blijf ik denken wie wat wordt. Even denken wie het scheidt. Even denken wat we doen. Even denken waar we gaan. Het is vastelovend, kom op gaan. Ik ga me dat bekeken en ik wist niet waar het was. Dit is vastelovend, ik kijk een beetje dwaas. Toen was ik aan het denken wie het mich dan zou stond. Om mijn vriend met de vragen, om nu met mich met de grond. Ik ben een denker, denk erover na. Ook met vastelovend blijf ik denken wie wat wordt. Even denken wie het scheidt. Even denken wat we doen. Even denken waar we gaan. Het is vastelovend, kom op gaan. Wat is dan vastelovend? Hield mich wakker uit de slaap. Gans weg uit het ritme, ik dans mich wel een blog. Geen wifi, geen Netflix, geen app en geen snap. Alleen maar vastelovend en ik vul mich opgepept. Ik ben een denker, denk erover na. Ook met vastelovend blijf ik denken wie wat wordt. Even denken wie het scheidt. Even denken wat we doen. Even denken waar we gaan. Het is vastelovend, kom op gaan. Hoe moet ik nu aan denken als het is gedaan? Ik denk aan vastelovend en aan wie, wat, hoe. Ik ben een denker, denk erover na. Ook met vastelovend blijf ik denken wie wat wordt. Even denken wie het scheidt. Even denken wat we doen. Even denken waar we gaan. Het is vastelovend, kom op gaan. Het is vastelovend, kom op gaan. Ja, Tije. Ja, wat best ik in 3 jaar tijd ontzettend gegroeid. En we zijn zo ontzettend dankbaar met Tije, want door hem mogen we ons een internationaal evenement nemen, hè? Want hier komt Boet Molenbeersel. Gans uit België naartoe. Maar vertel eens, de numst zichzelf in een sloddervos en heel onhandig. Maar volgens mij heb je met 10 optreden toch echt de puntjes op de i gezet, of niet soms? Ja. Hé, maar ik hils van muziek, van fanfare tot rock. Wat trekt dich dan zo aan in de vastelovensmuziek? Oh,
ik weet niet. Als het carnaval begint, dan is opeens alles weg en dan vullen de carnaval bezig. En dat is echt genieten. Altijd. Wanneer het carnaval begint, opeens alleen maar carnavalmuziek. En Ver kennen ontzettend goed genieten ook van dich, want ik hem zo nog een tweede keer terug, hè? Ja, daar dacht ik nu met ervan. Hij staat 2 keer in de finale. Dus we gaan nu afscheid van de gnummen, maar we zijn dich dadelijk ook weer terug. Mag ik een heel groot applaus voor Theje. Hier zijn verrug Fleur en Fiorella uit Venray. Regelmatig van de voetjes van de vloer, want ze gaan geer op stap en dansen is hun grote passie. De pap van Fleur schreef dit prachtige liedje. En de muziek wordt gemaakt door Roel en Jules. Is dit niet dit trio wat ook het succes is achter de liedjes van Bjorn en Mieke? Laat dich maar verrassen. Hier zijn verrug Effe. Als het dit jaar gaat gebeuren, dan weet wie weer vooraan. Voor vrienden die vragen, zien wij al in de baan. Om samen te mogen vieren, iedereen niet meer alleen. Vaste lopen door het leven, vaste lopen pakt ons in. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Voor ons nood hebben en alles van binnenuit. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Dan kom je alles hebben wat het hebben mooie maakt. Wat het hebben mooie maakt. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Voor ons nood hebben en alles van binnenuit. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Dan kom je alles hebben wat het hebben mooie maakt. Wat het hebben mooie maakt. Noteer in het duister en toen er niks meer mocht. Worden vasgelopen niet meer strolden in de lucht. Willen we dit gauw vergeten, halen alle schijn nou in. Vaste lopen los leven, vaste lopen pakt ons in. En 3, en 2, en 3, 2, 1. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Voor ons nood hebben en alles van binnenuit. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Dan kom je alles hebben wat het hebben mooie maakt. Wat het hebben mooie maakt. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Voor ons nood hebben en alles van binnenuit. Vaste lopen het cadeautje dat door ons weer is gepakt. Dan kom je alles hebben wat het hebben mooie maakt. Dan kom je alles hebben wat het hebben mooie maakt. Ik huren voor Effe. Zeg dames, dat is geen goed hè, moet je eens horen. En de dansmoves erbij. Zeg, ik hoor aan het denken. Ik ken van niet gewoon met z'n drieën een groepje beginnen, want voor matchen wel een beetje. Maar wie vond je het nu? Want het is de allereerste keer hier bij het TVK. Ja, Was het leuk? zeker. Ik zal het in het Nederlands dus misschien iets makkelijker, hè. Maar ja, ik zag dat jullie ook vriendinnen zijn. En hoe lang zijn jullie er al? 11 jaar? 11? Sinds groep 3 al. Nou, dat is al een hele poos. In ieder geval, ik denk dat iedereen hier de chemie tussen jullie zeker gezien heeft. Laat ik nog één keer horen voor Effe.
Deze giecheltantes Brit en Liv kennen elkaar al vanaf de peuterspeelzaal. Vastelovend zit al van kleins af aan in het bloot, zo lepen ze vroeger samen de Kabouter Polonaise en in 2020 wordt Liv jeugdprinses met Brit aan haar zijde als adjudant. Nu zingen ze samen onder de naam Blitz. Hier is verrug Blitz met Vetelle Avno Vastelovend. 4, 4, 3, 2, 1, vastelovend! Vertellen Afro vastelovend, vertellen Afro carnaval. In groot en toren tellen de klok wat sneller, rijden zal. Vertellen Afro vastelovend, je burger is al lang geleden. Elke tel, elke seconde. Could you do it if you tell me? Hey! Vandaag verlucht wat wazig, maar is er al een wonderbeurt. Vandaag vastelovend, wie in de trein verwegen gescheurd. Met een minuschoolagenda, zie het alvast voor volgend jaar. Het eerste afterkruisje, we zitten nu alweer verkloot. Vertellen Afro vastelovend, vertellen Afro carnaval. In groot en toren tellen de klok wat sneller, rijden zal. Vertellen Afro vastelovend, je burger is al lang geleden. Elke tel, elke seconde. Could you do it if you tell me? Hey! Als wie is steeds wie de biobranche, het vuur snoert echt heel geblush. De ene kleine vuistje, weer tot evenwicht gekust. Vastelovend, bruis en borrelt, ringeltje kriebel in de maag. Den hele zomer wachten op de eerste chique dag. Vertellen Afro vastelovend, vertellen Afro carnaval. In groot en toren tellen de klok wat sneller, rijden zal. Vertellen Afro vastelovend, je burger is al lang geleden. Elke tel, elke seconde. Could you do it if you tell me? Hey! Koers die hangen de lucht. Vandaag op vasteloving, doorleef ik echt een touw. Een uiltje van een uiltje, ik probeer ik nu zo gauw. Maar waar is nog schoon zich weer als viesje is gedwongen? Dan tellen we even af dat het we weten mag begon. 4, 4, 3, 2, 1. Vertellen Afro vastelovend, vertellen Afro carnaval. In groot en toren tellen de klok wat sneller, rijden zal. Vertellen Afro vastelovend, je burger is al lang geleden. Elke dag en elk oor, luidt je klok heel langzaam door. 4, 4, 3, 2, 1. Vastelovend, weer zijn klok. Hey! Blitz met Vertellen Avno vastelovend. En dames, heb je er een beetje geteld? Want hoeveel dagen is het nog tot vastelovend? Nou, ik heb juist met Maud zitten tellen en het zijn er nog 22. Dat is toch Ja, dat is goed om te weten, hè. Heb je hier fans metgebracht? ja, zeker. Nou. Geer kent mij dat vertellen, want ze zijn al vanaf de peuters wel bevriend en ze stond bekend als giecheltantes. Klopt dat? Ja, en je ziet vorig jaar, nee, 2020, zomercarnaval, was stig jeugdprinses en dik adjudant. Ja, klopt. En toen zit je met de rood van 11 uiteindelijk in het zwembad beland. Vertel eens even, dames. Ja, het was heel warm en we hadden minstens het oorsprong geregeld, je kwamen optreden. En we zijn met z'n allen het zwembad ingesprongen. En dat was lekker, natuurlijk. Ja, het was lekker verkoelend. En dat was ook het moment dat Geer ontdekt zit.
Toch? Toen heb je gezongen en toen dachten ze... Ja, wij gingen toen zingen en toen zag Marcel ons zingen en toen ontstond Blitz. Is Marcel ook hier? Zeker. Marcel, dat heb ze heel goed gedaan, maar vrouwen ze absoluut niet willen wissen vanavond. Dankjewel Marcel en dankjewel Blitz. In Kessel wonen de dames Milou en Elke. Milou is een echte rockchick en is frontdame te vingen in haar feest- en rockbandje. Elke danst de Sterren van de Hemel bij dansgroep Shock. In 2020 stingen ze voor het eerst in de finale van het TVK. En vorig jaar waren ze jeugdprinses en dansmarieke van de Kesselse Kevers vastelovend. Milou en Elke met Nooit Alleen. Ieder jaar begint het weer van voor af aan. Dan wordt er weer een nieuw verhaal geschreven. De zon is gelukkig, even van de baan. Wie waren naar de fiets al hergedreven? Kumstig in dit eindje, dat is echt geen bezwaar. Huur maar dit refreintje, dat is ongelogen waar. Hier is ze nooit alleen. Die kan ze protten, lachen, dansen, zingen met iedereen. Nee, nooit alleen. Dit is samen beleven, dat maakt het fijn. Ook komt ze in die luppie, ook dit is weer een clubie. Vast ze op een breem, dus doen wie jij. Hier is ze nooit alleen. De vaste op een breem, dus weer wie jij. En iedereen, die is weer op zijn zoens verkleid. De schmink is er alweer in alle kleuren. En jong en oud gaan samen in de gekkigheid. Dit feest het mag wel 11 dagen duren. Gewoon vriendinnen pleiten, maar wil steeg even vier. Dan mocht ze nu al weten, kom die Oosterbie en vier. Hier is ze nooit alleen. Hier kan ze protten, lachen, dansen, zingen met iedereen. Nee, nooit alleen. Dit is samen beleven, dat maakt het fijn. Ook komt ze in die luppie, ook dit is weer een clubie. Als ze op een brink, dus doen wie jij. Hier is ze nooit alleen. De vaste op een brink, dus weer wie jij. Hier is ze nooit alleen. Hier kan ze protten, lachen, dansen, zingen met iedereen. Nee, nooit alleen. Dit is samen beleven, dat maakt het fijn. Ook komt ze in die luppie, ook dit is weer een clubie. Vasten op een ring, dus doen wie jij. Hier is ze nooit alleen. De vasten op een ring, dus weer wie jij. De vasten op het ring, dus weer wie jij. Ja, dit waren Milou en Elke. Maar niet alleen Milou en Elke. Ik kon even kijken of ik het goed heb. Ook Nicky en Denise, toch? Ja, ook een applaus voor die twee dames. Ja, zeg, dit is nu de tweede keer hè, dat je hier bij het TVK in de finale staat. Wie is dat nu? Want er heeft 3 jaar tussen gezeten natuurlijk. Ja, het voelt heel lang geleden. En met zo'n terug te zien van hoe ze dat 3 jaar geleden stond. Maar het is super tof om weer deze ervaring mee te krijgen. En nu dat zich het oorbus ja, op een andere manier te doen. Dus dat is heel leuk. Ja, want ik heb zelfs begrepen dat je ook dit jaar tweede zit geworden in Kessel bij een liedjesconcours. Klopt dat? Ja, klopt. Bij het Kromme Gulden in Kessel zijn we tweede geworden inderdaad. Nou, gefeliciteerd nogmaals. Dankjewel. En dan nog een laatste vraag. Hè. Je hebt dan nu voor de tweede keer metgedaan.
Hè, dat is natuurlijk de eerste keer in 2020. Heel spannend. Heb je nu nog een tip aan tieners die geen met willen doen, maar toch nog een beetje twijfelen? Vooral gewoon doen, denk ik. Niet te veel nadenken. En er gewoon voor gaan, want het is een keileuke ervaring. En ook vooral om zelf die eigen nummer mee te schrijven, mee te gewoon inzingen. Het is heel leuk om mee te maken en dan op dit podium te mogen zingen. Ja, het is echt een kans, dit is maar pakken. Ja, dat is eigenlijk nooit alleen, hè? Nee, nooit alleen. Nou, dit waren voor Milou, Elke en dan ook nog Nicky en Denise. Nog een groot applaus. En dan gaan we weer met de volgende artiest. Naomi en Maura, 12 en 13 jaar, beide afkomstig uit Venray. Boete dat ze allebei wel heel verschillend zijn, hebben ze ook wel gaat overeenkomsten. Zo vingen ze het bijvoorbeeld allebei heel erg leuk om met vrienden te doen. En zijn ze beide erg sportief, maar ze houden natuurlijk ook heel erg van de vastelovend. Hier zijn voor Naomi en Maura met Schriese. Vasteloversnummers, ik voel bij mij het vuur. Hij te soep en hondenvulp, jongen mikken, noem maar op. Wij zingen ze non-stop. We schiessen, kwijken, blaren, iedereen ziet erop verre. We schiessen ons op. Anders gaat het de kop en wij houden nooit meer op. Ja, we schiessen ons op, tot de stem dan met stopt. Vijf dagen lang aan het zingen, elk nummer kunt voorbij. Die van mijn favorieten en altijd weer opnieuw. Maar en spik en span, Fiorenza, noem maar op. Wij zingen ze non-stop. We schiessen, kwijken, blaren, iedereen ziet erop verre. We schiessen ons op, anders gaat het de kop en wij houden nooit meer op. Ja, we schiessen ons op, tot de stem dan met stoot. Kijk met ons met. Laat Ollie allemaal huren. Blijf met ons met. Schries met ons met. We schiessen, kijken, blaren. Iedereen ziet erop verre. We schiessen ons op, anders gaat het de kop en wij houden nooit meer op. Ja, we schiessen ons op, tot de stem dan met schiessen, kwijken, blaren. Iedereen ziet erop verre. We schiessen ons op, anders gaat het de kop en wij houden nooit meer op. Ja, we schiessen ons op, tot de stem dan met stopt. Naomi en Maura uit Venray. Ja. Dames, jullie hebben gevraagd of het even in het Nederlands kan. Hè? Ja, dan doen we dat zo. Hoe kan het toch zo zijn dat er zo ontzettend veel talent in Venray zit? Vertel eens. En heel veel actieve fans, goed zo. Ja, en hoe zat het een beetje met de zenuwen bij jou? Ja, ik vond het echt heel erg eng op het begin, maar
uiteindelijk sta je er en dan is het dan allemaal in één keer weg. Ja, dat vind ik een beetje gek, want jij schrijft dat jij ontzettend gek bent van achtbanen. Dan moet dit toch een peulenschilletje zijn voor jou? Ja, ik weet niet. Ja, het is vooral dat er veel meer mensen kijken en zo. En dat is in een achtbaan niet. Nee, daar kun je lekker schreeuwen en hier moet je goed zingen. En vind ik eigenlijk ontzettend leuk om te horen, is dat het TVK-talent van vroeger, dat nu in de halve finale zit van het LVK, heeft jullie liedje geschreven. Vertel eens. Ja, Klaas heeft ons liedje geschreven en die zit... Klaas Manders van Verrekkes Mooi was de schrijver of is de schrijver van dit lied. Nou dames, heel veel succes uiteindelijk met de bekendmaking straks van de winnaar. Want misschien gaat hij wel naar Venray. Je weet het niet. Mag ik nog één keer een heel groot applaus? Ja, voor Naomi en Maura. Dankjewel. Van Venray gewoon van Hoensbroek, Noorderdien. Als echte wielrenfanaat traint hier bij het Tom Dumoulin Park in Sittard. Boete zien fietstalent sting hier samen met zijn pap al een aantal keer in de finale van het PLK en het Breuker Vastelovens Leedjesconcours. Zelf sting hier ook in de finale van het KVL en nu bij het TVK. Hier is er Dien met de Vastelovenshaan. Maar hier die of geen ruimte niet, maken veel gebed. Dus luister goed naar wat ik zeg, dan hoort je wie dat zit. In ons deur, daar zit een gekke aan. Hij schuift met vaste loop, de kleien aan. Kijk hem zo, en goed groene kleur. Hij zit toch uit de pronken vuur zijn eigen. Ik krijg dan op de VS-gebek. En zou wel denken dat het ook verrekt. Ik kon dit krijgen, maar toch gezellig met. Ik zing gewin, de nieuwste vastelovensrit. Kunt de vasteloven die den optocht door het rood. Lupt hij met z'n in de Polonaise op de moot. Het zoverstand gaat hij te kier, verschuut hij als ik rood. Het smulgenstand versliep hij zich, komt hij zijn naast niet goed. In ons deel, daar zit een gekke aan. Hij schuift met vaste lovens de kleien aan. Kijk hem zo, en goed groene kleur. Hij zegt toch uit de vonken vuur zijn eigen deur. Hij krijgt dan op de VS-gebek. En zou wel denken dat het ook verrekt. Ik kon dit krijgen, maar toch gezellig met. Ik zing gewin, de nieuwste vastelovensrit. Maar als het dan gedaan is met het was, denk ik weer als hij tijd in de kast. Hij wacht er rustig af en zanger, joh. En blijf ik maar, dan zit hij weer klaar. Daar zit een gekke aan. Het schuift met vaste lovens de kleien aan. Kijk hem zo, en goed groene kleur. Hij zegt toch uit de pronken vuur zijn eigen deur. Hij krijgt dan op een VS-gebek. Hij zou wel denken dat het ook verrekt. Ik kon het krijgen, maar toch gezellig met. Ik zing gewin, de nieuwste vastelovensrit. Ik zing gewin, de nieuwste vastelovensrit. Ja, Derdien! Hoor ze dat? Dat is allemaal voor dich, hè? Ja, bedankt iedereen. Wie vond ze dat nu? Noord-KVL hier op het TVK. Dat is de eerste keer. Ja, spannend. Want ik heb gehoord dat het normaal eigenlijk der Willy en der Dien is. Dat moest ze me toch even uitleggen. Ja, we treden samen op en ja, we hebben de publieksprijs gewonnen. 2 keer tweede, 1 keer derde. En wie is dan der Willy eigenlijk?
Ja, dat is mijn pap. Daar. Oh, daar staat er de grote fan. Ja, normaal met z'n tweeën, vandaag alleen. En dat heeft ze echt supergoed gedaan. Die leedje het natuurlijk vastelovens aan. Dus ik heb nog één vraag voor de jij sticht deze vastelovend overal als Haantje de voorste, of Haantje de eerste, zo als eerste in de Polonaise. Ja, de kleur, zeg het al. Ah ja? Ja. Nou, ik ben Veren. heel benieuwd. De veren. De veren, ja zeker. Zeg nog één keer een heel groot applaus voor Dardien. Zo zit dat. Bestaand uit Alicia, Merit en Brit treden nu voor het tweede jaar op als zangtrio. Ook dit trio is afkomstig uit Venray. Boete de vastelovend houden ze ervan om samen een drankje te doen. Ze hebben er onwijs veel zin in om hier op de bühne te staan vanavond. Geef ze een daverend applaus. Hier is Zo zit dat met Hoe gekker, hoe beter. Vastelovend 3 dagen lang zien we de weg weer kwijt. Ja, zo zit dat. Wederom uit Venray. En dames, ik kom eens even tussendoor instomen, want bij mij staat hier bekend als een zangtrio. Wie zit dat? Ja, eentje kon er helaas niet bij zijn vandaag, dus... Dat is wel heel erg jammer, hè? Brit, die missen we. Ja.
Nou, zeg even wat tegen Brit. Misschien ziet ze jullie wel. We love you. Alle liefde. Ja, Brit, we love you en we missen je. En volgende keer gewoon weer lekker mee op die bühne. Ja, zeker. Maar ook jullie komen weer uit Venray. Zeker. Ja, maar zo ontzettend veel artiesten uit Venray. Moet ik dan denken aan rivaliteit of juist saamhorigheid? Hoe zit dat? Samenhorigheid natuurlijk. Als de ene wint, wint de ander voor ons uit Venray ook gewoon. Dus, Ja, dat valt me wel op, ja. Maar krijgen jullie dan ook tips van elkaar? Of zingen jullie samen? Hebben jullie dezelfde zangcoach? Of hoe zit dat? We zingen het algemeen wel soms met z'n allen. We hebben optredens, bijvoorbeeld Piel as a Cultural Live, dat we met z'n allen optreden. Soms gewoon algemene optredens. Staan we met alle groepjes op het podium. Dus supporten altijd en elkaar aan tips geven ook wel. Dus komt zeker goed. Maar wat is dan de kracht van het talent uit Venray? Pielhaas! Of course. Ja, wij moeten nog heel even blijven doorkletsen. Jullie zeiden van, ja, we willen niet zoveel zeggen. Nou, moet toch nog even doorgaan. Oh, je wordt verlost. Ja. Even kijken hoe lang je het volhoudt. Ja, daarom. Dames en heren, mag ik nog ene keer een ontzettend groot applaus voor deze twee dames. Zo zit dat. En ook een beetje voor Brit. Dankjewel, dames. Jazeker. Deze 4 dames, oftewel niet te stoppen, komen uit Zusteren. Ze houden van zingen, dansen, gek doen en plezier maken en zin met de vastelovend niet te stoppen. Vastelovend is ze met de paplepel ingegeven. Ze vingen het dan ook super chic dat ze vandaag hier op de bühne mogen staan bij de finale van het TVK. Hier is niet te stoppen met Vastelovensbal. Jongens en meisjes, let op. Nu is het met de rust gedaan. Door de eind, boven je kop. En laat de vastelovensbal maar gaan. Oh, 3, 2, 1, ja! De vastelovensbal, de vastelovensbal. Geef hem in de weg en geef hem in de knal. Van links naar rechts naar links. Hop, hop, hop. De bal komt hier niet stop. Weer ik vlieg de kijken op. Ze vliegen door de loop. De vastelovensbal, de vastelovensbal. Van links naar rechts naar links. Hop, hop, hop. De bal is een Limburg kop. Hey, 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 hey. De zuus zit aan ons gezichten. Dat weer ons al erop spichten. Het is ons ook schiedig aan. De bal gaat met naar iedere zaal. 3, 2, 1, hey! De vastelovensbal, de vastelovensbal. Geef hem in de weg en geef hem in de knal. Van links naar links, hop, hop, hop. De bal komt hier niet stop. Weer vliegen kijken op, ze vliegen door de loop. De vastelovensbal, de vastelovensbal. Van links naar links, hop, hop, hop. De bal is een Limburg kop. Hey, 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 hey. En mochten weer op heim aangaan. En laten weer een dikke droom. Dus richten ons op morgen hier. Ja, staan we weer op de eerste ring. De vastelovensbal, geef hem in de weg en geef hem in de knal. Van links naar rechts, hop, hop, hop. De bal komt hier niet stop. Weer vliegen kijken ook, ze vliegen door de loop. De vastelovensbal, de vastelovensbal. Van links naar links, hop, hop, hop. De bal is een Limburg kop. De vastelovensbal, de vastelovensbal. Geef hem in de weg en geef hem in de knal. Van links naar links, hop, hop, hop. De bal komt hier niet stop. Weer vliegen kijken ook, ze vliegen door de loop. De vastelovensbal, de vastelovensbal. Van links naar links, hop, hop, hop. De bal is een Limburg kop. Niet te stoppen uit Zusteren. Dames, wat heb je dat chic bedacht met die ballen. Ik kom eens even tussen de geen doen.
We hebben veel Vlinder, Feia en Pien. Wat heb je prachtige namen. Geweldig. En veel, dat is Dig. Dig is ook een prachtig vastelovenseizoen tegemoet. Ja. Ja, zei dat met volle borst, want afgelopen weekend was het geloof ik, hè? Ja. Wist Dig uitgeroepen tot, vertel het maar aan het publiek. Jeugdprinses. Jeugdprinses van Zusteren. Hé, maar hoe kan ik me voorstellen? Dat is natuurlijk ontzettend spannend om dat stil te houden. Is Dig dat geluk? Voor een paar mensen niet, maar wel voor de rest wel. Wist Dig het dan? Nee. Wist Dig het? Nee. Wist Dig het? Ja. Oh, en waarom met zich het dan wel en die andere vrouw niet? Ik ben een nichtje en haar beste vriendin. Oh, maar dan mogen het ook wel. Ja. Mag ik nog één keer een daverend applaus voor deze vier fantastische dames van Niet te stoppen uit Zusteren. Mogen weer de volgende mannen aan ik voorstellen. Luca André en Gianni uit Maastricht. Dit is een knatschgek en super muzikaal koppel. En ze zien vanavond de unieke kans om hun twee grote passies, muziek en vasteloven, te combineren. Want één ding is voor hun duidelijk. In alles zit spas en alles maakt muziek. Luister aan dood met het vastelovensritme. Jas, trek het zo uit de kast met z'n bummer. Op het is, of ja, dit wordt vast. Jong of oud, misschien zwaar hard versleten. Met dit ritme kan iedereen genieten. Al is het een instrument, nooit zo skeer. Verschillen Limburg op en neer. We gaan nog een stuk door. En komen niet wie stond. En vullen hebben kracht. Zet het en doet zien het kop. Dan komt er aan de tegenhand, doe even opgelet. Dit ritme is niet lastig, dus doodgezellig net. Kom dansen, springen, zingen, vechten maar op los. Het is niet een matte uur, maar verlaten van de zuur. Het ritme maakt er weer van zin, de bende van plezier. Kom dansen, springen, zingen, vechten maar op los. Kom dansen, springen, zingen, vechten maar op los. Leef die goed, al is het vals en hel. Van worden dus dagen maken het verschil. Met de vaste loven maken we samen de muziek. Daar vul je weer een strijddag lang gelukkig en zo riek. Dan komt we aan de tegenhand, doe even opgelet. Dit ritme is niet lastig, dus doodgezellig met. Kom dansen, springen, zingen, vecht dan maar op los. Het is niet een matte uur, maar verlaten van de zuur. Het ritme maakt er weer van zin, de bende van plezier. Kom dansen, springen, zingen, vecht dan maar op los. Kom dansen, springen, zingen, vecht dan maar op los. Hollen het rijk maar goed de schuur, en een hummer van de buur. Los te wasten op een fles, het ritme dat de rest. Nog één keer, dan komt we aan de tegenhand, nu even opgelet. Dit ritme is niet lastig, dus doodgezellig met. Kom dansen, springen, zingen, vecht dan maar op los. Het is niet een matte uur, maar verlaten van de zuur. Het ritme maakt er weer van zin, de bende van plezier. Kom dansen, springen, zingen, vecht dan maar op los. Kom dansen, springen, zingen, vecht dan maar op los. Kom dansen, springen, zingen, vecht dan maar op los. Ah, lekker! Moest een kattenbak! Ja, een heel groot applaus voor Luca, André en de bende van plezier. Ik kom even tussenin staan, want je zit met zoveel. Zeg, Luca, ik heb gehoord dat Stig dit hele liedje zelf geschreven hebt qua muziek en qua tekst. Ja, dat klopt. De inspiratie is eigenlijk ervan gekomen
Dat ze eigenlijk van alles kunnen gebruiken om vastelavond te vieren. Met zelfgemaakte instrumenten, het kan allemaal. En het moet voor iedereen blijven. En hebben ze die instrumenten ook zelf bedacht? Of hebben ze het de bende van Plezier er een beetje mee geholpen? Ja, natuurlijk heeft de ganse bende van Plezier ze gebruikt en gemaakt. Dus ik ben ontzettend trots op en ja. Dus ik heb ook gehoord dat ze een bepaalde boodschap hebben en dat ze daarom vastelovensmuziek zelf maakt. Dat ze het heel belangrijk vindt dat het TVK bestaat. Wil ze dat misschien toelichten aan de zaal wat die boodschap is? Zeker. Ja, zoals je kan zien, we hebben eigenlijk alles uit de kast getrokken om maar lekker muziek te kunnen maken. En ik nodig je allemaal ook uit om hetzelfde te doen. Pak je het een immer of wat de dag is, een kattenbak, het maakt allemaal niks uit. We komen vandaag gezellig carnaval vieren. En ja. Dat vind ik mooi om het af te sluiten. Nog een heel groot applaus voor Luca, André en al die lui hier van de bende van Plezier. Voor VRG is het vanavond een toeswedstrijd. Ze komen namelijk uit Sittard. Deze 4 jongeren houden wel van een stevig feestje met helle decibellen. De G in VRG staat dan ook voor de kracht van deze 4 jongeren samen. VRG is er helemaal klaar voor om een feestje te bouwen. Hier is voor uit het Marotteriek VRG met helle decibellen. Vanavond willen de lellen van die oren hier in de tent. We willen alle decibellen van een bos
Sittard. Ja, uit uw eigen Sittard. Je mag hier optreden in uw eigen Sittard. Het dat ook zijn voordelen, dings, hè? Nou, ik denk dat het aan de andere kant van de wereld had kunnen zijn en het had hetzelfde gevoeld. Dat vind ik chic om te weren. Ja, en Meerte, die is geen onbekende voor het TVK, hè? Mag ze niet naar eigen microfoon? Ja, nee, ik heb al een paar jaar met gedaan. Wel met Angerlu, maar ik heb deze toch bij kunnen halen om hier vanavond te staan. Wauw. En daar ben ik heel blij mee, hè? Hey, en ik heb samen met Tij Wessels dit liedje geschreven. Wie gaat dat? Er wordt een arrangement gemaakt en dan zitten we wel eens zo een avond samen en dan wordt de muziek samengesteld en uiteindelijk hebben we toch het kunnen vingen om vanavond de hele decibellen te laten horen. En dat heb je super goed gedaan. Dan ga ik heel even naar Jacques. Want ik heb geweerd dat stichte meis kritische best. Want hier heb ik toch een beetje ermee bemoeid. Maar ik was wel heel kritisch, hè? Vertel eens. Ik doe al heel lang muziek. Dus altijd als ik ga horen wat ik denk dat anders ken, dan laat ik dat horen. En uiteindelijk zijn we toch goed gaan chics gekomen. En wat vindt ze dan van het resultaat? Ja, het ging heel goed voor mij. Ja, het ging supergoed, of niet, dames en heren? Ja, geweldig. Dankjewel, VRG. Uit Grubbevorst komen de gekke jetjes. Dit zijn 3 vrolijke vrouwen die al hun ganse basiswaltiet in Horst als hartsvriendinnen dansend door het leven gaan. En wat waren ze trots wie ze in 2019 het KVL wonnen. Dit proef nog meer. Hier zijn voor u Joni, Moira en Jules met het liedje Dood wie ze bes. Ja, dit waren voor u de gekke jetjes uit Ospel. Zeker, kom eens bij mij staan, dames. Zeker, wie wordt het eigenlijk om nooit KVL hier te staan voor weer een zaal? Want ik heb altijd metgedaan aan het KVL en nu staat je hier.
Ja, was echt keileuk. Ja, is dat een beetje spannend dan voor zoveel lu? Of valt dat met? Valt Nou, 3 wel uur de route zijn geweest. Ja, valt wel mee. En wat denk je, volgend jaar weer? Zeker. Ja? En dan nog een allerlaatste vraag. Kijk, je hebt de gekke jatjes, maar wie komt je eigenlijk aan die naam? Ja, we zijn een beetje gek, dus ja, wedstrijd. Ja, zit je altijd gek als je er bij een zit? Ja. Ja, nou kijk, dan past de naam alleen maar goed. Nog 1 keer een heel groot applaus voor de gekke jatjes. Als deze dames uit Ospelug bekend voorkomen, dan zou dat zomaar wel eens kunnen kloppen. Ze zijn net namelijk ook al een keer op de bühne geweest. Neven optreden gaan ze met de vastelovend 4 dagen helemaal los. En vaak doen ze dit ook op de fiets. En dat gaat niet altijd even goed. Misschien kunnen ze het los gewoon beter voor op de bühne houden. Hier is Blitz met Vegon los. En ik zit op mijn kamer. Ik pak zo de fiets naar school. Met z'n allen 2 aan 2. Want dan wacht weer middenstoel. In de klas kijk ik nog goed aan. En ik trouw wat voor me goed. Want al die dromen komen zeker. Met vaste vrienden. Dan komt het helemaal los. Ik kom veel lang in Oedelsplaat. Dus komt het helemaal los. Echt van spel is vlucht op zo'n slaap. Want ik kom helemaal los. Vaste loving is voor ons de kop. Dus komt het helemaal los. Voor het laatste liedje werd gestopt. Visselden samen op het pleintje met onze schoonste bekjes aan. En we wachten op ons vriendje, want die komen er zo aan. En kijk, daar kunt je al een hippie, in de hoek kunt je een pries. Waar een bordje stuurt van 10 is, heel samen op een fiets. Dan komt het helemaal los. We gaan weer lang in Oedelsplaat. Dus komt het helemaal los. Echt als nergens vlucht op zo'n slaap. Want we gaan helemaal los. Vaste loving is voor ons de kop. Dus komt het helemaal los. Door het laatste liedje werd gestopt. Er wordt heel groene vierstrijd. Je tegen wassend overschot. De trappen zo en hier in een volle trijkosmot. We spelen met ons fietsspel en die is al afgesteld. Dat zullen hele tijden vaste lopersritme wel. Helemaal los. Ik wil niet weer naar Oedelsplaat. Helemaal los. Van smergens frut tot zomerslaap. Dan komt het helemaal los. Ik wil weer naar lang in Oedelsplaat. Dus komt het helemaal los. Echt van smergens frut tot zomerslaap. Want ik wil helemaal los. Vaste loving is voor ons de kop. Dus komt het helemaal los. Door het laatste liedje werd gestopt. En we gaan los, we gaan los. En we gaan los, we gaan los. En we gaan los, we gaan los. En we gaan helemaal los. Ja, Blitz uit Ospel. Dames, en wat een verrassing, want Geersting ook voor de 2e keer op de bühne. En zelfs met hele andere outfits. Ja, klopt. Ja, als man maakt je kleiner.
Dien mam maakt de kleien. En Dien mam? En ons mam de sminkjos. En zoals je ziet heeft heel Ospel een steak en een tooi. En dat heeft Nou, Sascha ze zien gemaakt. er fantastisch uit. Dankjewel, dames. Zelfs de mama's die werken heel goed samen. Maar Geert tweeën op de fiets, dat gaat niet zo heel gans goed, hè? Want je zit al samen in de struiken beland, heb ik me Ja, dat klopt. Giechelenteren, dames en heren. Vertel eens even. Ja, Liv ging bij mij op de steur zitten en toen ging het fout. Ja, Liv, dat moest ze natuurlijk ook niet doen. Ja, maar het moest wel iets leuks doen op de camping. En maar blijven lachen, hè, dames? Zeker. Zo is dat. Mag ik nog één keer een daverend applaus voor Blitz? Tije heb voor net al eens eerder voorbij zien komen op de bühne. Maar wat je echter nog niet weet, is dat Tije ook erg van acteren hield, maar dat er ook nogal onhangig en creatief kunt zijn. Zoals Tije het zelf zegt, komt dit met de vastelovend goed van pas. Hier is voor u Tije met Samen. Vanmorgen hoor ik wakker, ik was vol van energie. Oh, het is vast een avond, jong, mij rammelt je de prie. Ik kreeg op een appje, de hub zit niet alleen. Wie dicht is het ook bekend met vast een avond, zijn we samen één. Gewoon die handjes de lucht in. Lopen wij het samen door in Polonaise en op uw schouders doen. En wij schunkelend arm in arm gaan. Samen vieren op dit bestaan. Kom weer het met mij en dich en dich en mij. Kom weer het met mij en dich en dich en mij. Met vastenavond, dat is bij kans niet te doen. Het lukt dich dat ook niet lang om in een huisje te gaan staan. Check ze dan die status op een kiekste dik de man. Maak ze voordat ze het wit weer ongedeeld moet van de ganse kroon. En dan kunt je weer, wat ik huren. Lopen wij het samen doen in Polonaise, en op uw schouders doen. En wij schunkelend arm in arm gaan. Samen vieren op dit bestaan. Kom weer het met mij en dich en dich en mij. Kom weer het met mij en dich en dich en mij. De allerlaatste keer, kom maar! Lopen wij het samen doen in Polonaise, en op een schouders doen. En wij schunkelend arm in arm gaan. Samen vieren op dit bestaan. Kom vieren naar mij en dich en dich en mij. Kom vieren naar mij en dich en dich en mij. Ja, Tije!
Daar staan ze dan voor de tweede keer. Ja. Ging het een stuk makkelijker nu of... Ja, een beetje losser, hè. Ja, dat dacht ik al. Beetje meer op het gemak. Ik dacht, ik ken het publiek al, dus nu ga ik er helemaal voor. Dit wordt een heel ander genre als dat van Sjus. Wat past beter bij dich? Oh, wat past beter bij mij? Goeie vraag. Misschien dit, maar ik ben voor alles toes, dus het maakt me eigenlijk allemaal niet uit. Maar dit misschien gaat meer. Want wat is dan voor dich typisch vastelovend? Ja, typisch vastelovend zou ik meer voor het eerste nummer gaan. Maar ik ben niet zo van het typische, ik ben meer van het Dodenschadangers. Dodenschadangers, en dat hebben ze supergoed gedaan. En de fans hebben ook 2 keer dit ontzettend goed aangemoedigd. Ja jongens, uit Molenbeersel, Tijen! Hier is Cheyenne uit Oorsbeek. Ze staat al voor de 5e keer in de finale. Cheyenne zit in het examenjaar van de kappersopleiding. Maar met deze dag waait ze haar eigen wil horen los en komt het feestbeest in haar naar boven. Met een grote druim. Op alle podia staan van gans Limburg. Hier is ze terug met Vastelovens Teenage Druimen. Vastelovens teenage druimen, we 3 dagen hoor. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. Vastelovens teenage druimen, komen eindelijk goed. Een jong aangewacht en nu moet het goed. Vastelovens teenage druimen, we 3 dagen hoor. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. Vastelovens teenage druimen, komen eindelijk goed. Een jaar lang gewacht en nu moet het goed. Hangen de schooldagfinale uit die naast, na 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 na. Wordt diep van binnen het feestbeest de baas, na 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 na. Dan heeft ze vandaag geluk besteld, want u staat het geweld. Vastelovens teenage druimen, weer 3 dagen hoor. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. Vastelovens teenage druimen, komen eindelijk goed. Een jaar lang gewacht en nu moet het goed. Denk ze aan prinsen en feestgans het jaar, na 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 na. Bissen met lieren en denken gans klaar, na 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 na. Dan heeft ze vandaag geluk besteld, want nu staat het geweld. Vastelovens teenage druimen, weer 3 dagen hoor. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. Vastelovens teenage druimen, komen eindelijk goed. Een jaar lang gewacht en nu moet het goed. Klappen! Vastelovens teenage druimen, weer 3 dagen hoor. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. Vastelovens teenage druimen, weer 3 dagen hoor. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. Vastelovens teenage druimen, komen eindelijk goed. Een jaar lang gewacht en nu moet het, nu moet het, nu moet het, nu moet het, nu moet het goed. Ja, een applaus voor Cheyenne. Nog een dikke knuffel erbij. De heurt het, hè? Zeg, wij weten straks, wij weten. Zeg, Cheyenne, wie is dat nu? Doe steeds al voor de 5e keer in de LVK-finale, of in de TVK-finale. Hopelijk ook ooit in die LVK-finale natuurlijk. Maar wint dat nu om hier te staan elk jaar? Nee, echt totaal niet. Het is echt elk jaar opnieuw.
zo'n magisch gevoel om hier te staan. En ik heb hier echt 3 jaar lang op gewacht om hier eindelijk weer te kunnen staan. Echt zo fijn. Je hebt ze echt 3 jaar naartoe geleefd, hè? Maar die liedje heet, als ik me niet vergis, Teenage Dream. Ja, vastelovens teenage druimen. En wat is Teenage Dream dan? Om op zo'n podium zoals dit echt elke carnaval opnieuw te mogen staan. Dus die grote podia's afgaan. Zeg de Heursedal, ik wil dich heel erg bedanken dat je hier hebt afgesloten vandaag. Dankjewel. Dus dankjewel nog één keer een groot applaus voor Cheyenne en de danseressen. Ik denk dat we ze niet langer in spanning moeten houden, Patty. Nee, dit is het moment. En wie gaan we het doen, Maud? Want we hebben namelijk informatie nodig. En volgens mij kregen we weer 3 prachtige enveloppen. En die worden aangereikt door Melanie Jennis. En zie je zo de grote dame achter dit mooie evenement. Dus ook Melanie verdient even een groot applaus. Ja, Maud, zo zijn ze. Ja, spannend. Envelop nummer 1. En wat doen we dan? De top 3 deed dan een stapje naar voren, hè? Goed. Oké. Is er nog opgevouwen, dus dat maakt het extra spannend. Kent ze het lezen? Ja, 1 van de 3 is Effe. Joehoe! Ik mag even een stapje naar Kom maar voren eens even zitten. naar voren. Ja. Envelop nummer 2. De volgende, spannend, is... Neem eens minder dan Cheyenne. Maar voordat ik de laatste kenbaar ga maken, wil ik ook zeggen tegen al die tieners die het fantastisch hebben gedaan, die niet in de top 3 zitten, dat ze het alsnog goed gedaan hebben. En voor mij zitten er allemaal winnaars. Dat wou ik toch even gezegd hebben. En dan gaan we door naar de allerlaatste. Ziet je klaar voor nummer 3? Spannend. Milou en Elke! Oh, nu wordt het helemaal spannend, hè? Ja, en dit is ook het moment, want we gaan dadelijk de puntentelling bekendmaken. Maar voor de uitslag... nog een envelopje. Nog een, hè? Voor punten weddig. Oh, dat wordt wel heel spannend. Wacht. Wie Zal ik gaan het we zo het doen, doen? Maud? Ja, ik kijk even die show aan met. Nee, Oké, is dat prima, is is prima zo. spannend. Jurylid nummer 1 gaf 85 punten aan Effe. ...80 punten aan Milou en Elke. En 95 punten aan Cheyenne. Voor als de jullie het nog niet gezien hebben, op de schermen kunnen ze de puntentelling ook metvolgen. Gewoon van ons jury nummer 2. Jury nummer 2, gewoon van Effe. 78 punten. Aan Milou en Elke 77. En aan Cheyenne 94. Ligt er alleen op kop? Ja? Weer gewoon naar jurylid nummer 3. Voor Effe 90 punten. Voor Milou en Elke 68 punten. En voor Cheyenne 95 punten. Gewoon verdoen jury nummer 4. Dego van Effe. 85 punten. Aan Milou en Elke 80 punten. En aan Cheyenne 90 punten. Jurylid nummer 5. 86 punten voor Effe. Milou en Elke kregen 67 punten. En Cheyenne 96.
Nu wordt het wel heel spannend, want de punten die we nu gaan oplezen, gaat bekendmaken wie de winnaar is van dit TVK. Bist er klaar voor, Patty? Ik ben er klaar voor. Zit jij er klaar voor? Dames en heren in de zaal, nodig weer, hè? Want dit is heel spannend. Dit is het moment. Voor even gaf jurylid nummer 6 80 punten. Voor Milou en Elke gaf jurylid nummer 6 75 punten. Zou ik even vragen wie het met de spanning dat zit? Dat vind je een goed idee. Wie gaat het hier? Ja, gaat nog goed. Gaat nog goed en ik zie nog grote glimlachen. Die gewoon nog? Ja, ik ben al blij met de derde plek. De weet het niet, hè? Wie is het hier? Nou, als je het er goed doet. Ik heb het allemaal niet zo gans gevolgd, ik weet het niet. Maar Dine Bro wordt prins, toch? Dat vuur aansteekt. Het zag u strak. Ik vul ze een hoge druk, wat mijn broer is prins, zag het u strak. We hebben nog 1 nummer te gaan, toch, Maud? Zeker, ja. Ik heb de punten van Cheyenne natuurlijk nog niet genoemd. Dit is het moment, nu gaan we weten wie met de winst naar huis gaat. Cheyenne kreeg van de jury 100 punten. En dat maakt dat onze winnaar bekend is. Op nummer 3 is geëindigd Milou en Elke. Proficiat. Nummer 2. Dat was natuurlijk, ze stond hier voor de eerste keer. Effe. Ja, Maud, je sticht aan deze kant staan. Ja, dat is helemaal goed. Of kom je maar eens even hier. Ja, ik dacht misschien ene links en ene rechts. Want, dames en heren, dit is de grote winnaar van het TVK 2023. Cheyenne! Cheyenne wil zich nog gaat zeggen tegen de Lutoes. Dankjewel, echt hoor. Echt. Dit zijn echt geen mooie jorkens. Een daverend applaus en Isabel Jennis, de winnaar. Tot deze avond gaat hem zich overhandigen. Wil jij nog wat zeggen, Isabel, tegen de winnares? Proficiat! En van Wim Jennis kreeg zich de stageplek overhandig van Proefmaar. Maar niet alleen een stageplek, hè. Ook nog een videoclip bij Studio Hellebrand. En een totale outfit die het zelf mag uitzoeken bij Tetru. En ik weet het, Geer hier vooraan. Hebt u straks geroepen voor een toegave? En die gaat het geven. Die gaat het geven, ja. Zit Geer klaar voor Cheyenne? De vaste lovers die niet struimen, horen 3 dagen hoog. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. De vaste lovers die niet struimen, komen eindelijk goed. Een jaar lang gewacht en nu moet het goed. Zit dan wat ik huren. De vaste lovers die niet struimen, horen 3 dagen hoog. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. De vaste lovers die niet struimen, komen eindelijk goed. Een jaar lang gewacht en nu moet het goed. Denkt ze aan prinsen en feestgans het jaar. Na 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 na. Bissen met lieren en denken gans kloor. Na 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 na. Dan heeft ze vandaag geluk besteld, want nu staat het geweld. Vaste lovers die niet struimen, horen 3 dagen hoog. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan klaar. Vaste lovers die
in staan klaar. De vastelovens die niet struimen, worden 3 dagen waar. Tenten vol met bonte kleuren, wachten en staan. Dames en heren, dit wordt de 12e editie van het Tiener Vastelovend Concours. Proficiat aan alle winnaars. En het TVK wens iedereen een fijne vastelovend en een keigaaf alle avond.